Ik ben onderweg naar Bart van Doorn. Hij is secretaris van de dorpsraad in Philippine en maakt zich erg druk over de staat van het fietspad hier. En zoals je ziet, je kunt elkaar nauwelijks passeren. Bart, wat is het probleem precies? Het waterschap is de wegbeheerder hier zo. En die heeft aangegeven namelijk in 2023 dat ze deze weg in onderhoud willen gaan gooien. En dan gaan de fietspaden eruit. En dan zou hier zo namelijk fiets-suggestiestroken komen. Aan de ene kant wordt het levensgevaarlijk. Nu zien we alleen maar auto's voorbij komen. Die zit hier het vrachtwagenverkeer en zwaar landbouwverkeer ook op. Dan wordt die levensgevaarlijk. En B, mensen gaan hem ook niet naar recreatief gebruiken. Ja, en die willen we eigenlijk ook erbij hebben. Want die moeten ook namelijk hier in deze streek kunnen gaan fietsen. Er zijn een aantal mogelijke oplossingen. Ja, en eentje verderop bij de piramide. Dat is een settlement. Daar ligt een dijkje. En daar zit op het ogenblik geen asfalt op of wat dan ook. Maar die sluit aan precies namelijk op een aansluitingdijk aan de andere kant. En dat is een stukje van, nou pak een meter, 500 meter, 600 meter. En in dat stukje, als daar geasfalteerd wordt en de klinkerweg daar zo ook een beetje aangepast wordt, zou dat een heel mooi alternatief zijn om fietsers om te leiden. En dan kan je het fietspad namelijk in die bocht daar zo helemaal eigenlijk weghalen. Langs dit stuk, hier ligt een water naast, maar er zit een hele brede oeverstuk zit er. Je zou een stuk van het fietspad daar naartoe kunnen verschuiven. Dus een aantal stukken zou je inderdaad suggestiestroken moeten doen. Waarschijnlijk niet aan te komen, maar je kan wel een heel groot stuk namelijk dat voorkomen door alternatieve routes te maken. Wat zou u op dit moment graag willen? Wij zouden graag overleg willen met het waterschap. Het waterschap is de wegbeheerder. Wij proberen sinds 2023 proberen we contact te maken met het waterschap om gewoon regelmatig, één keer in de 3 maanden, gewoon met elkaar een uurtje te overleggen. Maar het waterschap is voor ons een big black box en we komen daar eigenlijk niet in. Dus we worden elke keer afgewimpeld en ook wordt er gezegd, wij praten daar niet over. Dat het fietspad vervangen moet worden is één ding wat zeker is.